Eliza Wizard. Hallo allemaal. We maken leuke herfstkransen. Ja, dat is waar. En weet je wat we aan hebben? Dit is Herfstbladeren natuur of kunststof. Wij moeten nog herfstversiering nodig, zoals noten en paddenstoelen en peren als je kent. En wij moeten sponsen nodig. Een dubbelzijdige plakband en Ja. draadjes. Iveren hebben wij. En vormstickers. Dat zijn rotten en vleermuizen achterhoofd. Ja. Een rat daarboven, boven de spinnenbak. Dit is klaar. Ik heb eigenlijk niet een... Dit hier. Ook. Moet ik wel hard in doen. Wat? Het lijkt als een drukstok. Ja, zwarte lekstok. Oh ja, dat is wel een beetje slimmer. Dat is zeker te doen. Kijk. Ben je? Oké, nu. Oké, het ja, laat het drogen nu, hè.
Nu dag! En ik ga slapen. 2000 jaar of 20 jaar later. Uh-oh. Uh-oh. Achoo. Ik kan niet zo deze opzetten. Een rode eikel en een Paddenstoel. witte eikel. En peers. En eikels. En Hollanderpeers. En Nee. pompoenen. En een En ik heb daar hen al wel denken. en appels. Die peren. Die lijkt als appels. En waarom begonnen kijken met peer? Oh. Ja. Pasto plakken met. We kunnen pasto plakken met En de pompoenen. dubbelzijdige plakband. En ook met pompoenen. Ik ga deze hier uitdraaien. Oh ja, mag. Deze heeft het vast. Je moet hem draaien. Als het te klein ben, als er bijna zijn samen, dan moet je en als het is. Dus deze heb ik. Kijk hoe mooi mijn is. Oh, Mijn is super mooi aan boord. mijn. Ik ga deze gebruiken. Ja, mag. Wat is deze dubbelzijdige plakband? Dus deze niet gaan gebruiken. Oké. Dus dit kan ik hier doen. Dat is het baal.
Oké. Kijk wat wij gemaakt hebben. Dat is mooi, hè? Ik heb hier ook nog eentje die verstopt ligt. Abonneer jullie op ons kanaal en vonden ons leuk.